Van een vrijwel leeg stadhuisplein naar één dansende menigte. Het succes waar Mark den Teuling van SSR op hoopte tijdens Club 040. In de middag moesten er nog een paar dingen gedaan worden voor het zover kon zijn. Eigenlijk is het vrij simpel. Het is hier achter mij wordt het podium opgebouwd. Als dat staat, wordt er getest. En dan is het wachten op de DJ's. De bar zijn ze nu aan het aanvullen. En als die staat, dan kunnen we eigenlijk los. De zoekers waren in ieder geval klaar voor. Al duurde het even voor ze op gang kwamen. Hoe valt het je nou hier nog? Ja, goed. Dan deze warm. Deze. Ja, goed. Druk. En hoe laat ga je het maken? 11 uur, 12 en dan door. 11 uur moet ik thuis zijn. Voor de studenten was het succes van vorig jaar een goede reden om het feestje te herhalen. Met daarnaast nog grootse plannen voor de toekomst. Vorig jaar was het plein stond gewoon vol, dus we hadden zoiets van we doen het gewoon nog een keer. En we willen het gewoon uitbouwen naar een jaarlijks evenement. Om Eindhoven inderdaad meer op de kaart te brengen, om de studenten, het studentenleven in Eindhoven meer op de kaart te brengen. En gewoon te zorgen dat wij ons ook laten zien als studentenvereniging.